Bent u van het barbecuen? Hij. Ja. Ja, heerlijk joh. Ja hoor. Mevrouw, bent u van het barbecuen of niet? Nee, mijn man wel. Waarom u niet? Nee, ik hou er niet zo... Ja, wel van de barbecue eten, maar niet, de rest niet. De zon hoeft maar even te schijnen of hij wordt alweer tevoorschijn gehaald. De barbecue. En vaak is het stereotype de gespierde man met of zonder grote cowboyhoed die achter het vlees staat. Ja. Toch krijgen ze vandaag op het Limburgs kampioenschap barbecuen grote concurrentie. Want onverwachts heeft zich een vrouwenteam opgegeven. Ik dacht dat barbecuen voor mannen was. Daarom staan wij ook hier. Power Women's, hè? Hey. Deze powervrouwen laten er geen gras over groeien en hopen met de wereldkeuken hoge ogen te gooien op het kampioenschap. Dit is een beetje een fusion tussen Indonesisch en Thais eten, want daar hou ik gewoon heel veel van. Nou, die moeten we dadelijk even draaien. Zie je? Komt helemaal goed. En dat terwijl het vrouwenteam nog maar 1 dag bestaat. Want eigenlijk wisten ze tot vlak voor de wedstrijd niet dat ze mee zouden doen met een heus kampioenschap. Met mijn enthousiasme en impulsiviteit had ik zoiets van... nou ja, goed, we doen lekker mee. Er is wat te doen in Geleen. En dan we zien wel waar we terechtkomen. Ja, tot ik de mail kreeg van Limburgse kampioenschap. Of Zuid-Limburgse kampioenschappen. Shanna, heb je het gelezen? Nee, ik had de bril niet op, sorry. Nou, dan zijn we hier. Aan de ene kant van het plein de dames die voor het eerst meedoen. Aan de andere kant van het plein een barbecue-legende die meer dan 330.000 boeken over barbecuen verkocht heeft. Voor tips en adviezen voor de dames is het misschien te laat, maar voor andere barbecue-fanaten toch maar even de gouden tip van de meester. Temperatuurbeheersing. De barbecue temperatuur beheersen vraagt begrip van hoe werkt vuur, hoe werkt de barbecue zelf. En dat maakt het verschil tussen knapperige goudbruine korstjes, mals en sappig vlees of het aloude zwart van buiten, rauw van binnen. Bij de dames wordt ook gedaan aan temperatuurbeheersing. Het gaat spannend worden. Gaan ze het redden of niet? De jury oordeelt. De jury. Dus, Spannend? Spannend, nu de jury voorbij loopt? Nou, nee. Wat nu als u straks heel hoog eindigt? Wat nu als u straks de kampioen van Limburg wordt? We zien het wel. Ik vind het gewoon een mooie dag. Heb je al wat gewonnen? We gaan genieten. Goed? Yes? Fijne dag nog. Doei. Gaan we afwassen.